elk kind dat op onze wereld geboren wordt, elke dag wens ik dat het ooit zal kunnen zeggen. Vroeger, toen ik klein was. 800 miljoen kinderen worden in 2009 niet ouder dan 10 jaar. Wat is dat voor een beschaving die zich dat permitteert? Herman van Veen heeft ons ooit gevraagd, 10 jaar geleden ongeveer, gevraagd of wij een monument voor het onbekende kind wilden maken. Omdat hij daar al heel lang mee over nadacht, van dat er wel monumenten waren voor de onbekende soldaat, maar niet voor al die kinderen die overleden en die gewoon geen jeugd meer hadden omdat situaties zo verschrikkelijk waren dat ze gewoon eigenlijk hun kindheid verloren. Do you think it is? De grootte, dat konden we niet helemaal zien. Hij leek wel een goede lengte te hebben, maar hij zat heel erg in de grond, een stuk. Dus dan kan hij nog eens veel groter zijn. Dan is het een mooie steen om mee te nemen. Maar hoe krijg je hem in Nederland als hij zo groot is? En de bovenlaag leek van kalk. Ja. En dan kan er graniet onder zitten, maar zo'n risico is gewoon misschien te groot. Is die oké, denk je? Ja, deze is ook wel. Ik vind deze wel prima. Hij heeft een vrij platte kant, dus dan kan hij opstaan en hij is hoog genoeg. His brother, father Jean-Paul, thought about the place where the Monument of the Heroes and the Unknown Soul is located. Father Eugène thought about the Guinness Monument. But we didn't talk about it, but because we together didn't talk about it, because we came by, we saw a very nice park for families. And that would be a good place too, because it's open. Yeah, it's here. You know the park, I mean, Father Eugène? Then they are to give a go ahead, a green light, that stone may be taken to Netherlands. Daar komt hij. Soms denk je dat het al heel snel geregeld is en dan toch komen er iedere keer weer kinken in de kabel. En net als deze, die ligt al heel lang nu in Rotterdam. Hè? Die hebben ze gecontroleerd op drugs en noem maar op. Het heeft heel lang geduurd voordat hij afgegeven werd. Hartstikke mooi. En in één keer goed. Dat is helemaal geweldig. Hij staat in één keer goed.